Hallo beste kijkers van TV Oranje, wij zijn Jan en Monique. Jullie zullen mij misschien beter kennen, van voorheen Jan en Zwaan. Maar ik wil nou graag Monique even van jullie voorstellen. Dus Monique, zeg maar even wat jij graag wil doen. Hallo, ik ben Monique. Ik heb jaren accordeon gespeeld bij verschillende shantykoren. En vorig jaar oktober zijn Jan en ik elkaar tegengekomen op een accordeondag in Geesbrug. En hebben wij besloten om samen verder te gaan als zangduo. En we hebben dit jaar weer nieuwe plannen voor een cd'tje of een heel album. Maar dat hoort het zijn de tijd wel. Monique die vertelt nou wel even wat er verder gaat gebeuren. Nou, u kunt ons natuurlijk boeken als accordeonduo, maar ook als zangduo. En we willen TV Oranje bedanken dat onze clips elke keer te zien zijn bij TV Oranje. En voor verdere informatie kunt u kijken op onze site www.janemonique.nl.